Nu begint het op te doen. Wat we hier naar beuren? Werpen we er niet naast? Maar zeker beter. Je kent bij, als je een game maakt, als je 2 boekjes die staan in de gas, als dat dan komt, doe het met de achteraan. Wow, ze maken. Wel het volle programma. Dat gaat er heen zo. Nee, gewoon niet voor de middenpunt. Ik heb er eigenlijk niet zijn, maar kritisch van. Ja, de net. Ja. Langzalig het helpt. Dan gaat het zo dat het in de deur is. Heb je de film? En doe het water aan. Laten we aan. Ja, het waren nog. Ik denk dat dat er wel een knoop Zet op die naast.
Stop dat voor je bedoeld verder. Ja, dat is wel waar. Oh, wat kan ik gewoon doen? Je hebt het weer op die kant. Ik moet zeggen dat het tegen de tekst Ja, zeg maar. Zo, hij. Doei.